Hey, hallo, Corine hier. Nou, jullie hadden gevraagd of ik jullie inspiratie ook wilde geven voor de organizer om hem op te pimpen. Het probleem is, als ik hem ga oppimpen terwijl jullie kijken, dan moet ik hem zo zetten. Nou, nu zie je al een stuk wat dus eigenlijk gewoon al ver klaar is. Ik kan jullie wel even de stappen uitleggen en dan het laatste stukje neem ik gewoon even met jullie mee om hem helemaal af te maken. Wat heb ik eerst gedaan? Ik heb eerst de organizer helemaal in de gesso gezet. Dus de buitenkanten, bovenrandjes, deze randen, die randen en de zijkanten tot zover ik bij kon. Alles staat in de gesso. Dan heb je dat wit. Dat doe ik met een sponsje en dat hoeft geen duur sponsje te zijn, want ik heb gewoon een stukje van een schuursponsje, de gelige kant en dan dep je de gesso zo erin. Dan krijg je een mooi, een beetje bobbelig effect. Net of het gesneeuwd heeft krijg je dan. Wat heb ik toen gedaan? Toen dacht ik, ja volgende stap. Toen ben ik rijspapier gaan zoeken. En dat rijspapier is uit de Janine's Mindful Art Collection van Studio Light. En ik vond dit eigenlijk wel een hele gave kleur. Blauwgroenig. Nou, dat heb ik dus overal een stukje rijspapier. Eigenlijk kan je met één vel, kom je eigenlijk al heel ver. Want ik heb dan wel twee vellen gepakt, maar het hoeft niet per se. Het ligt er eigenlijk wel een beetje aan hoe gaaf je vellen is, zodat je echt werkelijk alle gedeeltes kan gebruiken ervan. Dus je hoeft het niet heel duur te maken. Toen vervolgens heb ik cadensverf gepakt. En dat heet Twin Magic. En dat is metaliek boya. Is dat de kleur? Nee. Dat is Aqua Gold Aqua. CM19 Altin Aqua Gold Aqua. Dat is een beetje lichtblauw goud kleurtje. Ook dat heb ik met een sponsje. Maar dan met zo'n Viva Decor sponsje. Met zo'n zachte. Ben ik eigenlijk overal verf gaan deppen waar ik wat wit was. Maar ik wilde de binnenkant. Ik denk, ja, nou weet je, er is wel wat op geknoeid. Maar ik had echt zoiets van, ja, dat heeft eigenlijk geen zin. Want ik ga hem ook echt gebruiken. Ik ga hem echt vullen. Dus dadelijk staat die chokkie vol. En dan zie ik niks meer van wat ik hier mooi gemaakt heb. Dus dat vond ik gewoon klinkklare onzin. Wat heb ik toen gedaan? Toen heb ik structuurpasta gepakt. En een... deze. Ik kan hem er nog even bij pakken. Als de rest er ook mee af wil. Want ik heb dat allemaal aan één stuk. Deze mask. Ook uit de Janine lijn. Zo'n wat oudere. Die heb ik erbij gebruikt. En dat heb ik met structuurpasta gedaan. En ook zomaar her en der. Dus dat is wittig. Zie je? En dat laat ik eigenlijk maar wit. Vervolgens ben ik gaan stempelen met Marleen stempeltjes. En ik heb groen gebruikt. Voor de stippeltjes. De rondjes met stipjes. Dat is blauw. En ik heb grijs tekst gestempeld. Ook allemaal de tekst is uit de Janine-lijn. Die andere twee is van de Marleen-lijn. Zijn die hele kleine stempeltjes. Die zijn gewoon echt onmisbaar. Als je graag stempelt en graag journals doet. En toen als laatste heb ik een mask erbij gehad. Die kan ik ook nog even pakken voor jullie. Dat is deze. En je kan het misschien al zien. Want het zijn allemaal glimmertjes. Daar heb ik dit kleine stippeltje voor gebruikt. En dat heb ik met glimmer paste. Dat zal ik er ook even bij pakken. Want dan heb ik gelijk alle spulletjes laten zien wat ik erop gebruikt heb. De inkt is trouwens van waar ik mee gestempeld heb is Archival. En dan de Distress kleuren. En ik heb gebruikt de Hickory Smoke, Pilot Paint en Faded Jeans. Die heb ik gebruikt. En dit heb ik dus voor die kleine dopjes gebruikt. Ja, toevallig dat ik echt al die blauwe kleurtjes in huis had. Glacier Paste Frostbite. Is dat de kleur? Ik denk het. Dat is de prijs van Nuvo. Dus die dingetjes heb ik gebruikt. En wat ben ik nou nog aan het doen? Nou ben ik er nog een koord aan het langs lijmen. Want ik vond de rand eigenlijk niet zo mooi. En dat doe ik gewoon
stapsgewijs. Iedere keer een stukje. En dan gaat dat koord er tegenaan. En ik ben nog aan het twijfelen. Want je ziet dus aan de onderkant. Ik heb hem in elkaar gezet. En ik heb echt heel goed mijn best gedaan. En geduwd en gedaan. Maar daar zie je toch af en toe een oneffen randje. En ik denk, weet je wat. Dat kan ik mooi weer wegwerken. Ik zal jullie laten zien wat ik dus een oneffen randje vind. Dan, dit is een oneffen randje voor mij. Dat vind ik dan niet mooi. En als die dus dadelijk op mijn bureau zo blijft staan, ja, dan ga ik me daar aan ergeren. Dus een beetje hete lijm erop. En ik had van dat koord staan. Dat vind ik ook altijd wel heel leuk op de zeekaarten, op de strandkaarten. Ja, en jullie weten onderhand wel dat ik dus veel aan zee loop. Dus dat, die zeekaarten vind ik ook wel heel tof om te maken. Dus altijd als ik iets zie wat ik denk van, hé, dat lijkt wel wat voor op een zeekaart, dan neem ik dat mee. Nou, je ziet maar gewoon de lijm zo even eraf pulken. Ik ben er niet bang voor, maar ik heb hele lange nagels. Dus ik haal het er gewoon zo van tussen. Nou, even goed op de hoek. Dan kunnen we het hoekje om. Figuurlijk, hè? Niet letterlijk. Alsjeblieft niet, zeg. En zo wordt hij steeds leuker, hè? Maar ik denk, ja, weet je, het is gewoon te lastig. Want ik kan nou wel alles. Dit zien jullie misschien net. Eigenlijk geen idee. Maar als ik hier tegenaan zit te plakken met rijstpapier, ja, dat zie je niet. En ik bedoel, ja, dat plak je op met matte medium. Ja, zo interessant is dat dan ook eigenlijk weer niet. Maar als je, en sowieso niet, kijk, er zijn nog meer dingen hoor, waar je misschien van hebt van, ja, maar dat is niet interessant om te filmen. En dat doe je wel. Dat klopt. Maar als je er echt helemaal niks van ziet. Kijk, als het misschien niet interessant is om te filmen, maar je kan het wel volgen en je kan het wel zien. Ja, dat is een heel ander verhaal. Oh. Ik zie dat mijn lijmpatroon alweer al opraakt. Even kijken hoor, daar zit er volgens mij nog een glimmertje in. En dan kan ik nog eens kijken, want we hebben natuurlijk van Karen Joan, daar hebben we nog. Misschien is het wel leuk om daar her en der wat van op te plakken. Dat weet ik nog niet hoor. Moet ik even bekijken, dat valt nou ineens weer nu in mijn gedachtegang. Ik moet ook even opletten hier al in de hoek, want ik wil hem er tegenaan zetten. Dat is eigenlijk, je aansluiting is best een beetje lastig. Dus we knippen hem gewoon af. En ik hoop dat hij goed uitpakt. Ik lijm hem er gewoon tegenaan. En dan zie ik vanzelf wat ik eraf kan knippen. Kijk, ik ga er gewoon tegenaan. Even bij elkaar vegen. Even die lijm daar weg en de lijm hier weg. En dan wordt het toch echt wel echt mijn ding, hè? Het is, en zo kan je eigenlijk voor jezelf, ja, ik heb al verschillende dingen voorbij zien komen. Je kan hem met de rubbons bekleden, wat eigenlijk eerst mijn plan was. En dat had ik dus ook gezegd. En niet wetende dat mijn collega daar ook al mee doende was en dat ook in de gedachten had. Dus, en die liet dat zien. Ik zei, joh, weet je, ik spring toch altijd van de haak op de tak. Dus ik schakel wel weer even. Vind ik helemaal niet erg, dan maak ik toch wat anders. En dan ga ik even nadenken en dan, ja, toen rolde dit eruit. En zo vind ik hem ook heel tof. Waar ik nou natuurlijk wel op gelet is dat ik mijn aansluiting wel op hetzelfde punt hou. Want hier heb ik die bloem ook en dan zet ik hem zo weg. Ja, zo is die tof. Hij is kei leuk. Nou, en dan doe ik het hier op die rand ook nog, want dan komt dat mooi terug. Zo probeer ik altijd wel even dat iets, dat het matcht, dat het klopt. Moet ook wel zitten. Ik heb net even advies gevraagd ook nog aan iemand die ook veel met de hobby bezig is, joh. Met of zonder? Ja, allebei leuk. Ja, ik zeg, daar heb ik niks aan.
Nou, ik zeg, als ik het met doe, dan doe ik het van boven denk ik ook nog. Krijg ik even later. Ja, dat was mijn gedachtegang ook. Als je het dan van onderen doet, moet je het van boven ook maar doen. Dus, en misschien doe ik het hier nog wel in het midden. Ik zou zomaar kunnen. Dan heb ik het op 3 plaatsen. Zo is het net nog even een beetje een soort van beschermrandje voor de spullen die erin gaan. Nou, er gaat misschien wel heel zo'n klos koord op, maar kan mij het schelen. Moet ik ermee. Als ik het dan weer een paar keer gebruikt heb, dan ben ik dat ook wel weer zat hoor. En joh, er is nog koord zat te koop. Dus dan kopen we gewoon weer een nieuwe klos als we het willen hebben. Ik bedoel, nou ben ik dit ding aan het maken, dan wil ik ook wel dat die naar mijn zin is. Dan wil ik wel dat die echt leuk is. Want ik wil hem gewoon gaan gebruiken. Daar heb ik hem voor gemaakt. Kijk, wat dat betreft is het natuurlijk jammer dat er totaal geen, geen demo's zijn. Want dan zou die wel erg mooi staan. Of geen beurzen. Want dat zou toch wel even een mooi pronkstukje zijn voor de, op de beurstafel. Tijdens mijn demo. Maar ja, helaas. Hoop op betere tijden, jongens. We laten de moed niet zakken. Doe gewoon wat gevraagd wordt. Ik ben vanmorgen nog even wezen shoppen. Boodschappen dan, hè. Dus niet echt shoppen, maar boodschappen wezen doen. Weet je, ik had al zoiets in mijn gedachten, want ik had dat gehoord van een mevrouw die bij mij, of jonge dame die bij mij een workshop volgde. Ze zei, joh, zij woont eigenlijk ver weg. En ze zei, bij ons in het land ben je gewoon verplicht een mondkapje te dragen als je naar buiten gaat. En een gezichtsmasker. Ik zeg, zo dan. Ja, zegt ze, maar weet je, wij zijn dat gewend. Dus ze zegt, dat is heel normaal. Ik zeg, en doe je dat dan in Nederland ook? Nou, zegt ze, ik heb het dus toen ik boodschappen ging halen, want haar vader is ook een risicopatiënt. En ze zei, nou, ik wil mijn vader niet besmetten. Dus ze zegt, ik zet hier gewoon mijn mondkapje op. Ze zegt, maar weet je wat het leuke is? Als je een mondkapje hier in Nederland opzet, dan kijken de mensen allemaal op afstand. Oeps, die heeft wat. Dus, koning te zot vanmorgen. Ik denk, weet je wat, ik ga naar de Lidl. Voor wat boodschapjes halen. En ik heb er al een paar keer gelopen dat ik dacht van, zo, ik ga me daar een pot ruzie zoeken. Dat heb ik hier op dorp niet, hè, bij de Spar. Daar kan je gewoon netjes... daar houden de mensen rekening met elkaar. En dan kan je gewoon in inhammen duiken. Maar dat kan dus bij de Lidl niet. En dan komen ze compleet naast je staan. Of in je broekzak. Nou, daar heb ik toch een hekel aan. Dus ik dacht, weet je wat? Mondkapje op. Ik heb van niemand last gehad. Dus ik keek allemaal vreemd. Want ik heb nog een aparte ook. Want die heeft mijn moeder gemaakt. En dat is een leuk stofje. Geel met rood en wit. En ik denk, nou, ik val wel op. Maar kan me niks schelen. Ik laat het gewoon zo. Nee, de mensen gingen allemaal aan de kant. Nou, dat is toch mooi. Had mooi de plek. Ik ben geen seconde gedacht van... die komt er dichtbij. Nou, dat moet je hebben. Maar het is eigenlijk wel gewoon triest dat dat nodig is om mensen uit je buurt te houden. Want dan denk ik, hoe moeilijk kan het zijn? Dus je ieder gewoon even de tijd gunt om wat te pakken en je gaat gewoon netjes aan de kant... Ik had ook toen ik aankwam dat er een mevrouw... Ja, ze keek wel vreemd, want ik had het kapje al opgezet. Want ik denk, ik zet het op in de auto. Dus ze keek wel een beetje vreemd. Maar die mevrouw die moest langs mijn auto om naar haar auto te kunnen. Ik zeg, moest je er langs? Nou, dan ga je toch even aan de kant. Dat doe je dan toch gewoon. Je moet elkaar een beetje gunnen. En die gunfactor is ver weg. Jammer hoor. Het is echt, echt jammer. Zo wordt de wereld er niet leuker op. Maar goed, alles voor het goede doel. Alles om dat rotte virus weg te krijgen. Dus ik zeg, doe gewoon je best. En lekker aan de hobby. Lekker je eigen dingetje doen. Dat is gewoon ook heel belangrijk. Doe wat je leuk vindt. Dan kom je de dag wel door hoor. Althans, ik wel. Ik heb er weinig moeite mee. Kom nog tijd tekort. Maar dat hebben eigenlijk alle hobbyisten wel. We komen tijd tekort, want we hebben te veel dingen die we willen doen. Nou, dan doe ik hier nog een heel klein beetje op.
En dan ga ik heel gevaarlijk doen, want dat is heet. Maar ik wil het een beetje aan elkaar hebben. Zo. En dat moet hier ook. Nou, dan zijn die twee randen zijn mooi rond. Dat heb ik toch mooi gedaan. Dat was al sowieso een stap. En dan ga ik even twijfelen. Ga ik hem hier ook nog doen? Ik denk het eigenlijk wel. Ik denk dat ik dat gewoon wel tof vind. Dan is alles, dan is die gewoon helemaal goed. Dus ook weer hier. Dit is mijn start. Moet ik het meer aan de kant doen? Dat kan natuurlijk ook. Wacht even. Oeps. Even aan de kant de papiertjes. Even de lijm er een beetje af. Dat ik het meer aan het randje doe. Ja, hè? Ja. Dat is mooier. Gelukkig heb ik nog aardig wat op de klos zitten, dus... ik heb genoeg. Nou, dit is misschien ook al niet zo leuk om te kijken, te volgen. Ik laat hem dadelijk nog even een keer helemaal in de rondte zien. Want als ik dit touw erop gedaan heb, dan geloof ik niet. Oh ja, ik zou nog even kijken voor dat van Karen Joan. Van die sequins. Maar dat weet ik niet zeker hoor, want misschien wordt dat wel te. Ik moet altijd, soms moet ik even nadenken. Want dan is het overdaad schaad. Ik moet op tijd weten te stoppen. Maar ik vind dit wel, dan komt het mooi terug. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ik ben toch blij dat ik dat gedaan heb, dit. Ik had ook zonder kunnen doen, maar dan is die... ja, dan was die voor mij eigenlijk niet af. Ik ben iemand van de touwtjes en de kantjes, hè. Dat weten jullie onderhand wel. Dus ja, dat moet er gewoon eigenlijk op. Nou ja, dan zit er toch touw op. Strikken ga ik niet doen, want dat vind ik gewoon nergens op slaan op dit ding. Maar ik vind wel, ja, dit vind ik gewoon heel tof. Op deze manier. Oh. Waar zouden we zijn zonder lijmpistool? Dan had ik nou niet veel kunnen doen. Ja, het is hete lijm, toch ben ik er niet meer zo bang van hoor. Ik heb al zoveel van die lijm aan mijn vingers gehad. Dat boeit me eigenlijk allemaal niet meer zo. Je hoort me al veel minder auw roepen, hè. Vroeger riep ik auw. Maar dat... Kijk, en nou zie je dit natuurlijk. Die aanhechting. Dat is misschien op zich niet zo heel mooi. Ik ga daar niks aan doen hoor. En waarvoor niet? Er komen dadelijk... kwasten in te staan hier van boven, dat was mijn plan. Kwasten en de lange dingen komen in de midden. Dus dat zijn de kwasten en de linealen. Oh, het zal het netjes opruimen op mijn bureautje. Ik heb al zo weinig plek. En zeker als je dan moet filmen, hè, dan kom je daar pas achter. Want dan heb je, nou heb ik daar niet zoveel materiaal waar ik mee bezig ben, maar... Normaal gesproken ben ik met zoveel dingen tegelijk bezig. Ja, dan mik ik alles op de grond, maar dat wordt me een zooi. Nou, hier even zorgen dat dat niet uit elkaar kan. Als je maar gelijk even wegrolt. Je moet het natuurlijk niet op je vingers laten zitten. Oh. Hè? Zo is die goed. Nou. Ik ga nog even kijken. Want ik had in die bak. Heb ik. Even kijken. Van de sequins. En die. Dan moet je nagaan. Die zijn gewoon perfect qua kleuren. Maar. Die kan ik natuurlijk her en der. Maar dan ga ik het middelmaatje denk ik pakken. Ik ben toch een beetje van de bling bling ook. Hè? Dus ik ga het gewoon doen.
Ik ga het gewoon doen. Ik ga er gewoon nog een paar glimmertjes op zetten. Dit is van de Sequence van Karen Jones. Die zijn zo tof. Dat is eigenlijk voor in een... hoe heet dat? Voor in een schutkaart. Maar dat zijn, ja, kan je ook gewoon op zo'n kaart plakken. Nummertje 01. Nou, zomaar af en toe eentje. Ga ik proberen om dat dus te laten zien. Nou, en als je goed kijkt, dan zie je hier ook allemaal lijndraden. Die ga ik eerst even proberen weg te werken. Want dat is irritant. En dat doe ik dus zo. Want dat heb ik dus van iemand geleerd. Want dan lossen ze op. Die lijn wordt dan weer warm. Maar dan ben je je draadjes kwijt. En dat is wel de bedoeling. Nou jongens, ik ben hier helemaal happy de peppy mee. Echt waar. Ik vind hem zo leuk geworden. Mag ik dat zeggen van mezelf? Jawel hè. Dus even kijken hoor. Dan gaan we even een paar van die sequins. Leuk woord hè, is Frans. Pailletjes kan je ook zeggen. En weet je, dat is precies de kleur wat eigenlijk waar het hele dingetje mee gemaakt is. Hoe gaaf is het? Oh, verkeerde flesje. Nou, ik vind... ik kan er daar wel een kwijt. Ik kan er daar wel een kwijt. En ik kan er daar wel een kwijt. Moet je niet lachen hoor, want dan doe ik dat gewoon een beetje nat aan mijn vinger. Op de bloem. Beetje nat, gewoon aan je vinger. En dan kan je hem oppakken. Want normaal gesproken zou ik dat dingetje erbij pakken, dat stokje. Maar de wax is... dan moet ik mijn wax weer gaan zoeken. En daar heb ik nou even geen zin in. Ik heb het wel hoor. Maar ik heb er gewoon even geen zin in om het te gaan zoeken. 3. Ik doe er overal gewoon 3. En het mooie is, hij is of... Oh, of een beetje blauwer van kleur. Dan weet ik niet of dat hij blijft zitten. En dat komt omdat ik gewoon een hele dot lijm aan mijn vinger heb. Oh, dus de buurman is hard bezig met zijn tuintjes. Tuintje moet winterklaar. Gras gemaaid, blaadjes eraf. Ik weet niet of deze eerste, die blijft niet zitten. Dat dacht ik al van niet. Hoor eens even, hap het er druk mee hoor. Zo, nou, dan gaan we de andere kant. Zo doe ik alle kanten even wat. Ik vind het gewoon leuk. Koos van de bling. Hoort gewoon een beetje bij mij. Niet overdreven bling, maar een beetje bling. Vind ik leuk. Moet ik even kijken, want deze zit aan elkaar. Hij is aan de ene kant is die blauwig, maar dan het ligt eraan hoe het licht erop valt. Dan is die weer groenig. Leuk hoor. Ik zal er nog even een paar uitmikken. Lijmpistool staat uit. Moet ik even kijken waar ik gebleven ben. Hier heb ik er al 3. Zie je, je moet even aan je vinger likken. En dan blijven ze een beetje plakken. En dan kan je ze zo op de plek zetten waar ze moeten. Nou, nog 2 stukken. Dan kunnen jullie ook een beetje het pasta goed zien. Dat is gewoon het... Dutch Doobadoo pasta wat ik gebruikt heb. Gesso was ook van Dutch Doobadoo. Nou, de rijstpapier is van Studio Light natuurlijk. Van Jeanine's Mindful Art Collection. Al een oudere. Maar neemt niet weg dat het wel een hele mooie is. En aangezien ik het... Eigenlijk eerst van plan was heel dit ding gewoon een beetje licht te houden. En onverwachts toch gewoon een kleurtje. Maar vind ik hem toch wel mooi zacht qua kleur. Dus wat ik dadelijk nog doe, ik zal hem dadelijk nog even laten draaien. En dat koppel ik dan ook weer aan het filmpje. Nou, verder gaan we er gewoon niks meer aan doen. Zo is die gewoon, zo is die goed, vind ik. Dan ben ik er heel blij mee. En dan ga ik hem dadelijk laten draaien. Dan ga ik hem vullen.
En dan nog op de foto zetten of ook nog laten draaien. Gaan we even kijken. Nou, ik zou zeggen rennen, want ik geloof dat ze gaan als een speer. En weet je, iedereen vraagt mij waar koop ik die, waar koop ik die? Google weet raad. Even googlen. En dan, dan moet je ingoogelen MDF BM01. En dat is hem. En dan moet je even zoeken. En dan kun je gewoon webwinkels vinden die hem te koop hebben. En nou ja, dan kun je hem bestellen. En twijfel je, dan bel je gewoon even naar die mensen. En dan kun je hem bestellen. En dan heb je hem ook met 1 of 2 dagen in huis, denk ik. Ik weet niet of ze al überhaupt al uitgeleverd kunnen worden, hoor. Nou, dit was mijn organizer. Ik dank jullie voor het kijken. En tot de volgende film maar weer. Doei doei! Thank you.